Ja, maar eens een keer nog wat nou op de sfeer is. De oerlijst die we hadden in de 90 jaren, dat was ook griezelig. Echt weer. Alle dagen reboelje, vechtserij, gewapend, met elkaar, de politie alle dagen om het door. De tuin die wie niet meer. Het is totaal om deldonderen, de omzetten, de wennisgien voort. Dat wie echt oorlog. En je bent gewoon bang dat dat weg gebeurt? Absoluut, ja, daar ben we bang voor. Want er is eigenlijk niet verloren. Als je het jaren, de drugsverslaafden en de zware junks, die moeten nog altijd niet van elkaar hebben. Het is altijd nog weer oorlog. Er is onderzoek geweest naar de combinatie. Het leger des Zeils heeft hele goede ervaringen. En ik wil graag daar met buurtbewoners een keer gaan kijken, ook in het noorden van het land, waarin die combinatie wel mogelijk is. Wat ook gebeurd is natuurlijk in Leeuwarden, is dat een aantal van de hele zware gevallen er ook uit zijn gehaald. Denk maar aan dubbeldiagnose, denk maar aan de heroïne-unit. De groep is ook anders dan die was in 2001. En op grond daarvan denken wij dat we tot die combinatie kunnen komen. Neemt niet weg dat de bewoners destijds best overlast hebben ervaren. En dat wil ik eigenlijk ook vermijden. Dat is een afweging die we moeten maken. Van Jimbo, als ik heb dus duidelijk zwaar voor een dagopvang van junkies ergens hoors. Ja, het lijkt het mij net onmogelijk om in die Wurmerpoort, dat gebouw, om daar zowel de nachtopvang te hebben als de dijopvang voor de junks. En dan kan het op het tuin blijven zoals het is. Nou ja, dan ben je eruit. Ja, iedereen gaat alle locaties aanwijzen als het maar niet bij jezelf in de buurt is. Hè. Er is echt goed nagekeken naar de Wurmerpoort, maar discussie gaan we daar ook nog voeren. Als geschikte locaties voor de nachtopvang. En dat kun je niet allemaal gaan combineren. We hebben natuurlijk goede ervaringen met de opvang op het leger des Zeils. Gaan we de buurtbewoners ook wel toe. Die wordt uitgebreid en dan moeten we gaan kijken of we dat op een goede manier kunnen gaan regelen. En daar ga ik de komende weken mee bezig. Hebben ze hem wat tot jou gekend? Absoluut net. Nee, het is wel zo. Wij kwamen hier met een watskip van wij willen dat zo en zo doen. En we binnen 14 dagen met dat de gemeente daar in de Riedscommissie investeren en anders gaat het gewoon terug. Dus, en nou, ja, er is helemaal nog niet, het ben maar plannen enzovoort. Nou ja, dan ben je wel wat rustiger. Dan kun je hem nog wat budgetten en wat keren. Absoluut, ja, weer van ons jongen.